En als ik kijk, dan neem ik deze aan. Ik heb dat even bij. Ik ben een heel visuele, dus ik dacht, ik neem het mee, dan kun je het zien. Voilà, Ese, voilà. Wat blieft, meneer? Past dat eens? Kijk eens in mijn ogen. Geen picht, gaat niet gebeuren. Ik kan dat niet aandoen, hè. Maar vind het schoon? Ja, vind het schoon? Ja. Oh, maar dat stinkt, jongen. Manneke, dat stinkt. Dat riekt echt naar zure mossel. Naar rot water. Dat riekt naar een slechte oester. Moet eens rekenen, meneer, met een frank glas. Riekt het? Kun je het rekenen? Ja, kun je het rekenen? Het riekt naar mij. Hoe weet jij dat, hoe dat ik reek, jongen?